Na 24 minuten krijgt RKC een boetenkanske als Marvin Peersman een strafschop veroorzaakt. Hij maakt een overtreding, krijgt de gele kaart en de penalty wordt scoord door Pieter Langendijk. Maar Cambuur reageert voortendaliks. Serge Hoefdraad jouwt een mooi paaske op Sander van der Streek. Die is net zelfzuchtig en zwaagt dat Martijn Barto de 1-1 meidje ken. In de tweede helft komt de Leeuwters op een nij op efterstaan. De Lotte voorkomt in eerste instantie de 2-1, maar in de rebound kopt Johan Voskamp een vol raak. 20 minuten vertierd komt Cambuur dan weer om. Barto leidt de bal perfect leer voor Van der Streek, die de 2-2 binnenschiet. En ze eindigt een mooie weekend voor Cambuur met een leaguespul tegen RKC. Het hier nog mooier maken als je die 3 punten pakt voor eigenlijk voor het hele seizoen. Of om dit seizoen goed aan te sluiten. Wat ik zeg, trots op de jongens. De jongens hadden er alles aan in en wie gaan me opgeven in de hoofd de winterstop in.